Op verschillende plakken wordt het actie viert in de komst van een groot Wiemoenenpark in IJsselmar. Er wordt er van de middag symbolisch 100 miljoen euro's in de IJsselmar smieten. Om 6 uur begint een grote manifestatie bij het provinciehuis met actievierders. Het gaat om ondernemers, bewoners en organisaties. Ze brengen onder oren skipswrakken en een deertskisten mee. De jaarlijkse wetterpoortshow van Plomvee en Knien, die het waar zien snits van start en zo, gaat net terug. Het is voor de organisatie een te groot risico na het verviersverbod dat ingesteld is vanwege de uitbreking van vogelgriep bij een bedrijf in Utrecht. De skeerpost komt voor de organisatie op goed €1500. De Friese student Wiebe Abma is bot onder de deur van de Amerikaanse hulpverlener Peter Kersig. Dat meldt RTL Nieuws. Kersig werd in het weekend in Syrië vermoord door de extremistische islamitische organisatie IS. Abma koer Kersig omdat Biden hulp verleende in Syrië. Joen en vannacht eerst opkledings, letter bevolking, het wordt 6 graden. Morgen meest bewolkt waar, temperatuur 9 graden. Er zit een matige eerste wind die in het watergebied letter onhelpt.